Hoe doe je dit? Nee joh, en ik ga even... Hij doet ons toch maar. Hoe werkt het joh? Kijk eens. Hey, zullen we gillen als George, hè? Nee joh, voor zaken aan het kijken. Ja, gewoon, maar dat lukt niet door die vanwege de lancering, maar dat lukt toch niet. Waar ben ik aan het voelen? Hey, zit mijn haar wel goed? Volgens mij is het echt... Oh. Oh shit. Ik voel hem nu al. Ja, hè? Iedereen, kijk iedereen in de rij staan nu. Nee, ze zijn gewoon aan het kijken. Ja, dat kan nu nog wel, ja. Ik ga zo vet draaien de kop trekken. Dat lukt je niet, je kijkt toch zo raar. Oh, ik word er toch op de vuist geraakt en geslagen. Hoi! Wat zijn we dan Sit on begonnen? the bar, runs to the bar. Moet dat? Sit on the bar. Sit on the bar, yes. 1, 2. For 2, 1, 2. Voor toe? Yes. Push. Push. Ja, the bar. Huh? Gewoon zo drukken zo. Gewoon strak klemmen. Oh zo. Anders worden onze voeten. Maar gaat hij niet... Anders worden onze voeten. Oh, dit wordt echt scheidbenauwd. Ik moet nu al lachen, gek. Oh, dit is echt. Ik poep in mijn broek. Wanneer gaat hij dan? Ja, weet ik niet. Gaan we! Oh, waar zijn we jongen? Oh. Jongen, hoe lang is dit? Oh. Hij draait. Oh, dit is kut. Oh nee, geen roodje. Nee. Nee. Oh, stop. Ik word ziek. Ik heb het. Oh, we blijven maar draaien, gek. Oh. Ik heb zo. Oh. Oh. Ah, blijf je de hele dag hangen. Helemaal mee. In die beachparty. Nou moest je het fototoestel mee hebben. Ja. Oh, hoe lang blijven we hier hangen joh? Ik vind het wel chill. Ja. Spezels, man. Oh, ik ben misselijk. Oh, maar ik zag niet eens waar we waren joh. Ik snap er. Nee joh. Ah. Nee joh. Ah. Kijk iedereen kijken dan. Ja, loop. Ah. Die videoband, die wil ik wel zien. Oh, mijn benen. Het lachkick. Even het dan. Hij zweet helemaal, joh.